Nou, goeie. Ha, goeie. Wat ben je aan het doen? Ja, ik ga een lichte verstopping. Het rent nogal, maar ik denk voor het minder wordt, wil ik het even bijhelpen. Ja. Nou, wat heb je bij? Wij ben van Heer. Wat? Wij ben van Heer. Oh, van Omroep Heer. Friesland, ja. Ach, Heer, nou, ik maar door naar dat betekent toch vierde wel? Nee. Nee, want ik mag eigenlijk echt niet doen en alleen die keer heb ik knippeld. De ben lullig. Ja. Ik krijg 14 dagen in het ziekenhuislijn of krijg, maar ik kom bij wat bij. Ja. Ja, En dan doet hij alweer dingen die en dan begint hij met met een soort metering, maar nou, mijn dochter zei, je moet even bellen en dit en dat. Ik zei het in mijn kleinigheid. Ja. Maar ik ga dat die andere een keer verhoren. Het ziet altijd op een septietank. En dan gooi je daar niks meer in. Vroeger dan gooi ik daar ingeman van eind en geworden in. En dan vrieten die meisjes er maar op. Ja. Maar dat houdt een keer op, want ja, je jaagt eigenlijk net meer, want je mag eigenlijk net meer jagen. Nou, en toen had ik het verloren, maar nou is het, nou ik kan wel eerlijk zeggen, om het jelle hier als een krap on hier, dan zit het hier ergens, en dan had ik wat bochten in een lijn van 45 graden, ken het beter. Dat had ik altijd mijn specialiteit, wat best riolering, want ik ga mijn hele leven in de bouw zitten. Ja. Als uitvoerder en ja, nou weet ik net wat het is, maar die bochten, daar zit het. Het zit zo'n eindje dat uit. Maar ik denk, nou ga ik hier wat gaten inboren. Ja. Nou ga ik dat als een soort ontstappingssteek. Nou is het net zo'n grote put, maar het moet al even worden, hè. Maar je bent altijd jaar geweest. Ja, ik ga eigenlijk er nou wel, maar ik ga alleen hier maar niet inschatten, want ja, ze nemen me pakken en gooien die merken een hek en dan wacht ik tot er het wen harder van komt. Maar door de wiel wordt net vol met rondingen, hè, eind en doorn en zo. En, ja, vroeger werd ik er gek op, maar ik jelde dik 40 hier, maar goed. Het houdt een keer op. Ja, hè? En ik denk misschien van die een keer. En dan zal het wel gebeurd zijn, weet ik eigenlijk niet, maar ik ben wel aardig knap, ik mag net mopen, maar Nee. ik heb een darminfectie en dan krijg ik op tijd in het ziekenhuis en ze gooien me terug scannen en 10 minuten later lag ik al op de tafel. En toen hadden me wakker, hadden me geholpen, want de tweede keer dan moesten ze de boel dicht maken. De eerste keer woedde het net. Maar de man die erop de eerste keer je leven op een tijdboom. Hij zei, we hebben alles wel kleren en we nemen je direct mee. Nou. Nou, en toen zei het je me, had het nog net goed ligt, want we weten het net, maar hoe komt het dan? Ik zei, wat wordt het dan? Nou ja, hij zei, dan wordt het een kostplantje. Ik zei, laat me dan maar sliepen. Maar ik ben ook zo vier, ik ben wat in de tuin en ik ben dit weer wat en dat. En de zusters komen net meer, want die gaan je weekend en weekend, maar zo'n uur minder erop. Dan maak ik nog wat wennen om die stoom op want nu had ik 2. Mijn man was 102 en nu wil ik eigenlijk en daar wel hoe heen. Ik moet wel winnen. Hoeveel ben je nou dan? Dat je net buurt 86. Oké. Je wordt wel even Ja, terug. dat zei die man ook. Hij zei, we willen je ook graag bij zijn meisje, zei je kwam, want ze zijn, je bent nog, ja, ik zei, ik ben verder zoon en ik zei, ik ga van al het bedrijf, beleiden en ik zei, het moet door al hier al. Nou maak ik nog even het beleiden daar, we gaan morgen, nee, vreed, die vergadering. Ik weet net hoe het komt, met de corona, maar in ieder geval, ik wil eerst even proberen of het me nou wat lukt. Ja. Als je nou begint met de trillen, Ja. nou dat hindert niet. Ik ben echt nou er ook zo hè, met praten. Maar in ieder geval, dat is een beetje. Ja. Nou, meer weten we wel en dan kom je maar weer.